Zo, goedemorgen. We gaan lekker eten. Zonnetje schijnt. Dus dat is lekker. Gaan we eens even kijken wat ze hier te schaften hebben als ontbijt. We zijn hongerig. Hm? We zijn hongerig. Kijk eens hoe lekker, joh. Wow. Kijk dan, joh. Het is gewoon te veel. Met die donuts zeker? Met honing, ja. Lekker drinkie. Nou, lekker hoor. Goedemorgen, good morning. Kijk dan hoe lekker die honing. Die honingraten zitten nog in gewoon. Een soort zoete donut of zo, hè? Ja. Een beignet. Een beignet. Dat is meer een appelbeignet. Het zit wel lekker in het zonnetje. Oh, zo. Eindelijk een beetje beter weer aan het worden volgens mij, hoor. Ik heb een lekker gedroogd vijgje, zo'n beignet, een tosti, een beetje thee. Even mijn zonnebrand. Ja, nou, we hebben lekker gegeten. Ik heb nog even een tostietje meegepikt. Pik die? Ja, anders eet ik zo weinig. En een vijg. En een vijgje. Heb ik er gepikt. Maar we betalen ervoor, dus ik merk wel dat ik gisteren wat meer heb gegeten, dat ik iets meer energie heb vandaag. Energie, ja. Ja. Dus daar moeten we toch wel even een beetje... Focussen, ja. Gewoon als ik vanavond weer niet op ga, gewoon even vragen of ik het mee kan nemen. Ja, en dan leuke schommeltjes. En daar zijn we weer bij ons huisje. Het was gisteren wel heel grappig, want we lagen even op bed. En we hoorden in één keer gerommel aan de deur. Toen stond in één keer de buurman stond binnen. Die schrok zich eigenlijk kapot. En wij hadden echt zoiets van, oké. Hij helemaal verontschuldigen, sorry. Nee, het is oké. Okay. Ja, dus... Het allermooiste was dat hij het niet eens door had. Nee. Dat hij echt zo binnenkwam en dat ik zei hallo. Ja. Oh. Dat was zo grappig. En vanmorgen zegt Ruby tegen hem, today at your house, at your place. Dat was zo grappig. Dus we gaan ons nu even klaarmaken verder en dan gaan we naar Black Lake. Gaan we daar even kijken wat daar... te doen is. Ja. Het ruikt je lekker naar haardvuur. Want we hebben gisteren de toko lekker van een crematorium. Zo heet. Dat is echt niet normaal. Ja, ik heb wel lekker warm gehad vannacht. Dat zeker. De mooie uitzichtjes zijn er weer hoor. Kijk toch joh. Stijgen naar 1600 meter hoogte. Lekker benauwd. Even terug naar de auto, want hij is de telefoon vergeten. We hebben een klein stukje lopen naar het meer. We hebben aardig dichtbij kunnen parkeren, dus dat scheelt weer. Mooie wandelschoenen aan.
speciaal gekocht voor deze vakantie. Want vorige keer ook een keer door mijn enkels en weet ik het wat. Dus nu goed voorbereid. Daar is hoor. Heb je nu alles? Ja. We zijn compleet. Het is echt super stil hier. We zijn er bijna. Ja. We zijn al die birdies. We zijn er bijna. Er ligt gewoon nog sneeuw op de bergen. Ja, het is ook altijd vuur. Ja, het is frisjes. Ik vind het ook wel frisjes hoor. Dus jij hebt het gewoon koud. Niet normaal hoe bizar mooi dit is. Het water ook echt super helder weer. We hebben het pad gevonden. De trail. Ik ben wel echt heel blij met mijn schoentjes. Want er zit een mooie profiel onder. En ik heb gewoon Continental zolen. Dus gewoon bandenzolen. Dan heb je echt super mooie plekjes. En ik heb Nike's. Jij hebt Nike's, ja. Ja, ze heeft ook wandelschoenen hoor. Maar daar krijgt ze last van de voet van. Ja. Dan 130 euro. Ja. En misschien kan je ze nog verkopen. Ja. Ja, moet gewoon eens kijken, misschien moet ik even naar een schoen maken. En dan zegt hij wel, je moet er even wat in. Je moet even wat wegschrapen. Ja, en lekker dat ding op de grond. Dus ik nou tegen mijn witte shirt aan te houden. Ja, maar jij hebt ook al vlekken op je broek gemaakt. Ja, maar dat zit op mijn kont. Dat je hem al twee tellen aan had. Je moet vanaf een rugzak voor. Ja. En je moet wel heel goed kijken inderdaad hoe je het ziet. Ja, gewoon op de was ook wel goed geweest. Ja. We zien het zonnetje schijnen en we denken, oh de zon. Zonnebril. Nou, ik vind dit wel fijner kijken hoor. Kijk nou jongens. Nou, daar is de drukte. Daar is de drukte. 10 mensen. Het is wel drukte geworden. Nou, ik vind dat die community waar we zitten nou, vind ik wel echt relaxed hoor. Zo, ja, maar echt. Zo. Ik had net ook toen we dan de stad inreden, dacht ik. Ja, vond ik niet leuk. Nee, ik vond het ook helemaal niet leuk, want ik zat ook naar die hotels en die appartementen te kijken. Dat ik echt dacht van, nou, hier wil je toch niet zitten. Nee. Gewoon lekker de natuur. Oeh, hier heb je misschien wel een leuk fotootje. Even zo door dat kijkgat. Doen. Ja, nu wel. En waarom zou ik dat niet kunnen? Oh nee, dat durf ik niet. Was dit de bedoeling? Oh schat, kijk alsjeblieft uit. Ja, wacht. Zo snap maken hoor. Ja. Je hoeft geen foto te maken. Oké? Ja. Oh.
god, ja. Dadelijk stort dat ding zo in. Want het... Zo, dat was soepel. Zo. Maar ik ben ook hartstikke soepel. Daar ging je bijna. Nou, ze gaat op mijn kei. Ik ben kei benieuwd. De telefoon, zal ik die even nemen? Nee? Nou, hij is waterdicht, hè? Ga je naar die kei? Oeh! Jeetje, joh! Zie je dat ik dat wel kan? Wat goed van jou! Je krijgt applaus. Oké. Okay. Ja. Kind heeft de witte Nike's aan. Ja, ze zijn op aarde. Nog wel. Zo is niet zo erg. Dat kan wel, Je weet niet wat verderop komt, hè? En we moeten ook nog terug. Want wij gaan niet het hele rondje om. Is dat heel ver dan? Ja, volgens mij was het iets van 10 kilometer. 10. En we willen natuurlijk ook de P14 nog rijden, hè? Ja, dat is waar. Ik had niet verwacht dat het zo modderig zou zijn. Anders had ik wel mijn hiking schoenen aangedaan. Mijn schoenen zijn niet waterdicht. Ik heb mijn witte Nike's aan, die heb ik nog speciaal gewassen voor de vakantie. Oh, er komt nog een beetje. Dat je had ook nog even kunnen doen, die Around the World. Oh ja. Dan moet je hem neerzetten en dan moet je er eentje omheen lopen. Ja. Dat lijkt een hele shit aan. Het is in de midden. Amber. Goed hè, poepie? Ik vind dat ik wel een takje neergelegd. Ik heb een stokje. All the pretty girls walk like this. This. Lekker hoor. Ik heb
Što više se trudite da zaobiđete, možete samo da stavite. Hello. Hello. Dobar dan. Ja. En de andere die. Ding zo. Volgens mij zitten we op een tweede of zo. Ik weet het niet. We komen daar vandaan. En dan, dit is het eerste meer. En dan heb je daarachter heb je nog een meer. We begeven ons nu op ruigerterrein. Kijk, al die bomen ook die omgevallen zijn. Hè. Kijk naar uit. En vallen. Ja, ik wou net zeggen, ik ga er dan naast. Oké. Moeten we hier omhoog? Misschien kun je beter hier. Misschien kun je er daar nog omheen. Dan hoef je niet te klimmen. Oeh, hier zitten paddenstoelen. Paddenstoelen? Ja. Paddenstoelen? Wat voor? Weet ik niet. Oh. Zwart met rood. Een paarse bloemetjes. Ook nog een bos bloemetjes. Weet je wat ze ook hebben in een bos? Ja, bomen. Ja, maar dit schijnen wel bepaalde bloemetjes te zijn, want er stond daar een bord. Ja, het zijn bepaalde bloemetjes, ja. Met allemaal verschillende planten. Ik weet nou niet of we eigenlijk goed lopen. Nee, we moeten gewoon het water gaan volgen. Volgens mij hadden we daar naar boven gemoeten.
denk ik. Even kijken. Ik zag daar wat lopen. Een vogel. Gaat dat lopen? Ja, een vogel. Die zit nou daar. Kijk. Ja, dus we moeten toch naar boven. Dat is wel een leuk fotoshoot. Dit? Maar ik moet rennen ook. Moet rennen? Ja. Ik weet niet wat die is, dat is het niet. Niet lekker? Nee. Dat is nog huisje. Zo, we hebben heel even gerust. Nu gaan we naar de P14. Dat schijnt een hele mooie route te zijn. Dus die gaan we even rijden. Neem jullie lekker mee. De P14 hoor. Oh, de mooiste weg van Europa. Ja, het schijnt een van de mooiste wegen van Europa te zijn. Wat zijn wij gaan nou net op rijden? Landschap, echt super mooi. Lijkt wel een soort tundra's of zo. We hebben sneeuw gevonden. Er liggen hier nog een hele plakkaat met sneeuw. Er zal wel meer ijs zijn, denk ik. Oh nee, nee! Kijk nou. Ik heb sneeuw aangeraakt hoor. Kijk toch jongens. Oi, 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 oi. Het is koud. Het waait hier een beetje. Oh,
verschrikkelijk zelfs. Het was jouw idee. Lekker kind. Er ligt nog meer. Ik kwelt wel een beetje. Ja. Ja, lekker. Nog een klein beetje dan. Dat is mijn vinger, dat is mijn vinger. Viskas. Wij gaan hier weer lekker eten. Ik heb het chapati. En jij had? Mixed meat en vegetables. En het ligt nu daar zo lekker op de barbecue. Lekker te smoken. Dus ik ben benieuwd. Ik heb wel een beetje trekjes, jij? Zo. Ja, daarom zit het ook. Kijk, nou toch is. Ziet dat er ook weer smerig uit, zeg. Moet alleen even wisselen. Lekker hoor. Jouw skewers en mijn chivapi. Dat is een pannetje. Ja, superleuk. Wij gaan lekker eten.